denk dat dit een hele mooie locatie is. Je hebt een hele goede reden waarom dat we nu hier staan. Hè? Ja, absoluut. We zijn hier bezig met een project om meer diversiteit in ons bos te creëren. En met name dan soorten die voor een betere strooisel zorgen. Een diameter van 6 meter wordt vrijgemaakt. Ja. Dit keer is dat gedaan door de vrijwilligersgroep van de Boshuizenbergen, de Bosjesmannen. De Bosjesmannen. De Bosjesmannen. Ja. Die hebben hier hard gewerkt en die hebben dus alleen al in dit blok 72 van dit soort open plekken gecreëerd. En om hun wat richting te geven zijn er op een paar plaatsen bijvoorbeeld een boom die we dus willen behouden, blauw blijft. Die hebben we dus gemarkeerd. En er zijn hier ook een aantal struiken die ook een oranje streep hebben gekregen. Ja. Ja, die willen we dan wel graag weg hebben omdat die dus in de weg staan met die jonge boompjes die hier straks geplant worden. Kijk, dit is perfect. Ja, je ziet een hele mooie lasagne-laag, maar de bovenste laag die wil je niet hebben. Ja, dat klopt. Je ziet hier dat de organische stoflaag dat die ontzettend dik is. Alleen dit is niet verteerd materiaal. De boom neemt nutriënten op uit de bodem, maakt blaadjes, laat die blaadjes op een gegeven moment vallen. Alleen als ze daarna hierin opgeslagen worden en niet verteerd worden, dan kan de boom diezelfde nutriënten die hij heeft laten vallen niet weer terug opnemen. De reden hiervoor is omdat de bodem gewoon veel te zuur is. Ja. Nou, wat kun je dan doen? Je kunt dus de pH ietsje verhogen met bijvoorbeeld dan met kalk of iets dergelijks. Ja, verhogen is minder zuur maken. Minder zuur maken. En daarna dan ga je bomen aanplanten die goed strooisel hebben. Die dus materiaal hebben dat makkelijk en snel verteert. En wat daarna dus ook weer snel kan worden opgenomen. Welke bomen zijn dat? Lindus, zoete kers kan dat, iepen. Wel een aantal loofsoorten zijn het. En die zorgen ervoor dat dus dat blad snel kan worden verteerd. En dus ook weer snel kan worden opgenomen. Plus dan, het zorgt er ook voor dat het bodemleven kan die organische stof dieper de bodem intrekken. Okay. Als ik hier kijk, hier begint dus eigenlijk je zandlaag al. Ja. En dit is dus je daadwerkelijke laag waar dus iets meer koolstof in zit. Iets meer die organische verteerde stof in zit. En je ziet het meteen pikzwart. Ja. En je wil eigenlijk dat deze laag veel dikker is. Want dit is een spons. We zitten hier op de droge zandgronden. En wat je dus eigenlijk wil is dat pakket organische stof veel dieper je bodem ingaat. Zodat als het dan bijvoorbeeld in de winter echt lekker nat en vochtig is, dan houdt die spons dat water vast. En ja, als je dan een droge periode hebt, dan hebben die bomen langere reserve van dat. Want het water zit er nog, zeg maar. Het water zit er nog. Ja. En daarna krijg je ook weer die nutriënten die dus hier normaal in opgeslagen zouden zitten. Die worden met het goede strooisel worden die sneller opgenomen en de boom kan weer de nutriënten opnemen. Maakt er blaadjes van, blaadjes vallen, blaadjes verteren goed. Gaat er meteen weer de boom in en de boom kan die nutriënten opnieuw gebruiken. De kringloop rond. Ja, dan is de kringloop weer rond. De Boshuizenbergen, ik ben er zo klein, met schep en een band, als ik loop, als ik struin, er alles aan de kant.